Oplopende armoedecijfers, zonder ontbijt naar school, energiearmoede, sociale uitsluiting, schulden. Ga zo maar door. Armoede brengt heel wat teweeg. Daarnaast zijn er ook heel veel initiatieven om mensen in armoede te helpen. Sportvergoedingen, broodkasten, studiefondsen, toeslagen, coaches. Allemaal dingen die armoede voorkomen, verlichten of bestrijden. In de serie Armoede de baas kijken we naar projecten en initiatieven die echt effect hebben op armoede. We gaan daarvoor naar meerdere plekken in de provincie Groningen, zodat we van elkaar kunnen zien hoe iedereen bezig is met de aanpak van het armoedeprobleem. We weten dat veel mensen onvoldoende gebruik maken van gemeentelijke voorzieningen voor minima. Daarmee lopen ze geld mis waar ze wel recht op hebben. Ook het invullen van een belastingformulier of het vergelijken van zorgverzekeringen en energieleveranciers is niet voor iedereen even makkelijk. En ook daar valt vaak wat te winnen. Om mensen te helpen met het uitzoeken van regelingen en besparingen is in 2016 de Voorzieningenwijzer opgezet. Samen met een adviseur kijk je welke regelingen in jouw gemeente voor jou gelden. De adviseur kan je ook helpen met het aanvragen van die regelingen. Marjan van der Vaart is zo'n adviseur. Zij werkt in de gemeente Midden-Groningen en kijkt dan bijvoorbeeld naar regelingen voor kinderen, sporten, bioscoop, kwijtschelding van de gemeentelijke belastingen en jarige job. Als een kind jarig is, kunnen we zorgen dat er met de verjaardag dan een cadeau binnenkomt bij het gezin. Ja, dat is natuurlijk fantastisch. En heel veel mensen weten dit niet. En als ik hun dat dan vertel, ja, dat is super mooi om dit werk te doen. Daarnaast zoekt Marjan voor je uit of je niet te veel betaalt voor je energie- en zorgverzekering en wie de meest gunstige aanbieder is. De gemeente Midden-Groningen is vorig jaar begonnen met de Voorzieningenwijzer. En ze werkt daarin samen met zorg- en welzijnsorganisatie Kwartier, de gemeentelijke kredietbank en met de woningcorporaties Levier en Groninger Huis. Inmiddels zijn er 2 adviseurs actief. De cliënten die ze krijgen komen van verschillende kanten. Mensen bellen zelf of ze worden doorverwezen door sociale teams en welzijnscoaches. Ook de woningbouwverenigingen geven het door als die bijvoorbeeld zien dat er een huurachterstand is. Als jij naar mensen toe gaat, hè, hoeveel wil je van tevoren van mensen weten? Nou, het liefst niks. Als mensen aangemeld worden en ik heb gevraagd van, ik wil eigenlijk alleen maar een naam, een telefoonnummer en een adres. Want dan kan ik zo blanco mogelijk het gesprek ingaan. Goedemorgen. Goedemorgen, ik ben Marjan. Malou, kom verder. Dank je. Ik liep een maand huur achter en toen kwamen ze van de gemeente langs om te zien of ik ergens hulp mee nodig had. En ja, zo is dit in gang gezet. Hoe moeilijk is het om iets te zoeken wat je kan helpen in zo'n situatie? Ja, je zou het dan van mensen moeten horen. Alleen, ja, niemand loopt met hun financiële plaatje te koop. Ikzelf ook niet. En ja, er zit toch een beetje schaamte op als mensen net niet rondkomen of schulden hebben. En dat je dan ergens moet aankloppen voor hulp. Dus zodoende heb ik dit ook niet geweten. Want jij schaamde je ook? Toch wel, ja. Ja. En als je dit gesprek hebt gevoerd, schaam je dan nog? Nee. Ook ja, in mijn achterhoofd weten dat ik hier niet alleen in ben. Dat er veel meer gezinnen zijn of alleenstaande ouders die het ook moeilijk hebben. En ik hoop hiermee dat ze dan ook weten dat er toch veel is voor je en voor je kinderen. We beginnen eerst even met persoonsgegevens. Ja. En vervolgens gaan we de financiële gegevens bij langs. En soms vinden mensen dat best wel lastig om te zeggen, maar over het algemeen zijn mensen daar ook toch ook wel weer heel open over. We gaan kijken naar of er spaarrekeningen zijn. Nou, in mijn cliëntengroep is dat bijna nooit zo. Of er schulden zijn.
Nou, daar kom ik helaas wel tegen. En die schulden die kunnen oplopen van 1000 euro naar, schrik niet, 50.000, 60.000 euro. We gaan kijken naar de toeslagen, of mensen wel de huurtoeslag hebben of de zorgtoeslag. Vaak is dat wel in orde, maar soms denken mensen ook dat ze geen recht hebben op huurtoeslag. En dan blijkt dat ze er toch wel recht op hebben. En dat is de bijzondere bijstand. Daar geef ik even een folder van. Dat kunnen we nu nog niet aanvragen. Maar... En had je van tevoren zelf ook wel eens zitten zoeken van voor welke regeling zou ik in aanmerking komen? Nee, omdat ik dacht dat dit alleen voor de mensen was in bijstand. En ik ben gewoon een werkende mama. Ik heb zelf in het verleden heel lang in de bijstand gezeten. Wist ik ook van heel veel regels niet. Dus ik weet ook hoe het is. En vaak is het ook zo als ik dat aan de mensen zeg. Want mensen zeggen altijd, ja, je weet toch niet hoe dat is. Nou, ik zeg, dat weet ik wel. Want ik heb zelf 13 jaar op bijstandsniveau geleefd. En dan is dat die onzichtbare muur, zeg maar, die er eigenlijk was, die valt dan ook al helemaal weg. Dus ja, ik vind het echt super. Ik vind het echt heel erg leuk werk om te doen. Wat vond jij het ergste? Dat mijn kinderen niet kunnen doen wat ze eigenlijk graag willen. Naar voetbal gaan, de jongste wil graag op yoga, dat soort dingen. En ze horen toch van klasgenootjes dat ze op voetbal zitten, hockey, judo. En dan krijg je toch elke keer de vraag van mama, mag ik? En dan is het gewoon, ja, eerst je zwemdiploma. Ja, want alle rekeningen kunnen niet tegelijk. Na een half jaar gebruik van de voorzieningenwijzer keek men in de gemeente Midden-Groningen of het wel werkt. Er waren toen 22 gesprekken gevoerd en het resultaat mocht er zijn. Door samen met een adviseur de voorzieningenwijzer in te vullen, bespaart een gezin per jaar gemiddeld 675 euro. Voor Marlou pakt het adviesbezoek nog gunstiger uit. En dan kun je zien dat je van de gemeentelijke regeling maar liefst een bedrag van 985 euro zo aan vergoedingen terug kunt krijgen. Bijna 1000 euro. Ja. Ja, dat is echt een hele hoop. Ja. En dat voor de kids. Wil je ook gebruik maken van de voorzieningenwijzer? Kijk dan op datgeldvoormij.nl. En dan nog even een goede tip als uitsmijter. Heel veel mensen weten dat niet. Als ze langer dan 3 jaar op een bijstandsniveau hebben geleefd of op een laag inkomen, dan hebben ze recht op de individuele inkomenstoeslag.